maken van dit superdrankje voor gigantische groei, kan ik mezelf groot genoeg maken om de zondebaas te zijn. Jij daar, jou krijg ik nog wel. Daarna jou. Dan pak ik waarschijnlijk jou, maar zeker jou. Jangerang! Au! Au! Altijd zijn we bezig met die Karl. De kwaaie toverkakkerlak. Waarom nu? Ik moet leren voor onze Woevoe geschiedenisquiz. Ach, dat komt wel. Dat komt wel? Je bent niet eens begonnen. Zit je daar niet mee? Nee, ik heb een plan. In een duistere wereld vol narigheid storten broer en zus zich in de strijd. Yin-yang-yo, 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 yin-yang-yo. Heeft hij gedaan? Yin is te gek als tovenaar, met een spreukje hier en een straaltje daar. Yang is meer van chi, hoewa! Ik hak, ik sla, ik bla bla bla. Bij meester Yo zijn ze in de leer. Een knorrige oude pandabeer. In een duistere wereld vol haat en nij stort de broer en zus zich in de strijd. Yin yang yo, yin yang yo, yin yang yo, yin yang yo, yin yang yo. Met macht en magie in balans maakt elke schurk geen schijn van kans. Karel! Kom al, mami. Yin yang yo, yin yang yo. En blijf weg. Te veel yang formatie. Aha! Had je niet verwacht, hè? Jij omhooggevallen vuurbal. Ah, vloek, vloek. Ah, stekels, zoveel stekels. Nou, ik ga maar eens tegen een echte schurk spelen op mijn spelcomputer. Ah, au. Ik zou maar gaan studeren. Ah joh, ik heb een plan. Hoort bij mijn plan. Chi, hoe, wa! Hey, ook met een plan bezig? Leer jij eigenlijk wel? Nee, dat zie je toch op deze tekening? Kijk eens, dit ben jij terwijl je leert. Yang, je zult zo nooit verder komen in de Woevoe als je al die tijd niks blijft doen. Oh, dat dacht je maar. Ik zei toch, ik heb een plan. De bril van ultieme slimheid? Dus je speelt vals om mij te verslaan? Dat is mijn plan. Waarom wil je dat? Ben beter, ben slim, beken het, ben beter. Ik had het toch misschien anders moeten aanpakken. Precies. Alhoewel, in een universum waarin waarheid als axioma in de perceptie huist, wie zal het zeggen? Ah, pietjes. Het is tijd voor de Woevoe-quiz. En hier is uw gastheer, Vogel. Hé, hey, waarom presenteert u het niet? Ik ga liever kijken naar mijn favoriete soap. Goede ridders, slechte ridders. Doe je best, jongens. Kus hem niet, dat is een gemene broer. Oké, jongens, jullie kennen de spelregels, dus daar gaan we. Wat? Spijkerballen. Correct. Hoeveel Woevoe-meesters? 5. En hun namen zijn kracht, kennis, geduld, schoonheid en broodje frikandel. Goed, Yin. Mag ik weg? Dat mag niet. Correct. Dat mag niet. Welke? Vogeltjesdans. Welk jaar? 1830. Waar ligt? Zandbommel. Wat zeggen? Kwek, kwak, boe. En wat draagt? Rode broek. Wij zijn slim! Ben beter, ben slim, ben Kenneth, ben beter. Ik doe deze bril echt nooit meer af. Echt nooit! Auw! Auw! Dat doet pijn! Kijk uit! Het spijt me, lieverd. Ik doe mijn best. Maar ik kijk ook graag naar ridders uit mijn tijd. Het heeft me zoveel tijd gekost om dat superdrankje voor gigantische groei te stelen. En dan verpesten die rotkinderen het. Auw! Maar waarom maak je dan geen nieuw drankje? Auw! Ik heb het. Recept niet! We onderbreken dit programma voor een extra nieuwsflits. Een jongetje heeft zijn ultieme intelligentie misbruikt om zijn zusje volkomen te vernederen in een quiz. Gefeliciteerd, jochie. Jij komt er wel. Geweldig! Misschien ken ik het recept niet, maar hij wel. Auw! Gretjes, daarom deed het zo pijn. Kus hem niet, dat is een gemene broer.
schaakmat. Ah, hou nou eens op met zo flauw te doen, zussie. Het was maar een quiz. Waarin je volkomen afging. Shh. Jan, ik probeer hier een film te volgen. Wat? Je ziet toch duidelijk dat de geest waarover de detective het heeft eigenlijk het meisje is, maar dan in de toekomst. De duiven staan voor het verval van de vrede. En alles blijkt een droom te zijn. Nou, zeg het, dat heb ik het gemist. Oh! Je hebt de film nu voor iedereen verknald! Het spijt me, meneer. Maar als u alles blijft voorzeggen, moet ik u vriendelijk verzoeken mij het recept te geven van het superdrankje voor gigantische groei. Alsjeblieft. U bent een poepie, echt. Oh, Nicole, ik ben zo benieuwd wat je gekocht hebt voor mijn verjaardag. Dat zie je zo. Een fles parfum. En aan de vorm te zien heb je een goedkope gekregen. Een voetbal. Nepvlees in blik. Computerspelletje uit de handel genomen wegens explosiegevaar. Dit wordt me echt te veel nu. Oké, kikkerdril, slakkenslijm, vleermuispootjes en chocola voor de smaak. Dan lekker mixen maar. En nu word ik dan groot, groot, groot. Of breed. Ja, breed kan natuurlijk ook. Ik ben nog nooit weggestuurd van een verjaardagsfeestje. Oh, wees er maar blij om. Als we langer waren gebleven, daar hadden we ons kapot verveeld. Oké, Jan, je geniet van je slimheid voor de eerste keer in je leven. Maar dit wordt ook mij te veel. Tuurlijk, daar hebben domme mensen gauw last van. Hé, hey, neem die woorden onmiddellijk terug. Guten Tag, ik ben een wanhopige reiziger. Kunt u mij ook vertellen wat hier staat? Dat laatste is het Swahili's voor volle melk, niet half vol. Ah, ik ook heb een obsessie voor calorieën. Guten Tag. En als dat nou het recept is voor een slecht drankje, hm? Ach, wat lief toch. Jin denkt dat ze iets ziet wat jij niet weet. Ook al ben je een leeghoofd, ik blijf van je houden. Woefoe, huilt niet. Woefoe, huilt niet. Kwam dat door mij? Ja. En dat is nog lang niet alles. Dankzij jou ben ik groot. En speciaal voor jou begin ik alvast met trappen. Hoe vind je hem? Ik zei... Oké, goed. Wat is er met je? Mijn stomme broertje, ik bedoel mijn slimme broertje, beledigt me alsmaar. Daarnaast heeft hij met de bril uit dit pak vastgespeeld bij de quiz. Dat wist ik. Wat? Wist u daarvan? Ik moest denken aan ben beter, ben slim, beken het, ben beter. Dus zei ik niks. Trouwens, in het Woevoegeschrift staat geschreven... Niemand zal ooit groot worden als je neerkijkt op anderen. En dan is het nu tijd dat Mr. Jo ongestoord van zijn melk gaat genieten. Dat laatste was van mezelf. Wacht eens even. Kan ik mezelf groot genoeg maken om de zon de baas te zijn? Moet ik u vriendelijk verzoeken mij het recept te geven van het superdrankje voor gigantische groei? Kunt u mij ook vertellen wat hier staat? Oh nee, Jan! Je bent misschien wel groot, maar van binnen blijf je een kleine kakkerlak. Ja, dat weet ik wel. Maar nu heb jij te maken met de grote buitenkant. Het is een nieuwe spelcomputer. Yay! Oh. Oké, goed. Nou ik. Maar ik doe dit niet omdat ik je zo aardig vind. Blijf dan weg. Ik ben toch slimmer dan jullie allemaal. Pas op! Kun je niet uitkijken? Moet jij nodig zeggen. Jij bent degene met een bril. Die er trouwens voor zorgt dat je onuitstaanbaar wordt. Dus doe dat ding af! Ben je gek geworden? Ah, mooi zo, ruzie. Dat gaat lekker. Ik zeg alvast maar... Goedenacht!
Waar was ik? Oh ja, dat is waar. Pak aan, jij omhoog gevallen vuurbal. Van die bril word je heel erg stom, Jan. Dus zet hem nu af. Echt niet. Oh nee? Transformeer. Oh. Huh? Het is een meisjesbril. Ik voel me zo rot over wat ik tegen je heb gezegd. Totale duisternis. Mijn droom komt eindelijk uit. Oké, wat nu? Stil jij, woepel. Hey, de enige die mijn zus mag beledigen, dat ben ik. Nee. Het drankje kan worden gestopt, maar ik weet niet hoe. Ik wel, want ik heb geleerd. Wat is dit? Mijn broekie! Jin, luister. Het spijt me dat ik je... Het is al goed. Schelden doet immers geen pijn, maar ik ga jouw woorden wel weer tegen jou gebruiken. Wat doen we hiermee? Weet niet. Hij maakt je misschien wel slim, maar degene om je heen ook zeer ongelukkig. Hey, ik heb een idee. Stommeling weet gewoon dat het vrijwel onmogelijk is om de zon echt de baas te zijn. Vooral omdat die 149.598.000 kilometer hier vandaan is. Toverkakkelakjes kunnen hier tegen. Nee, maar denk je dat een spuitbus helpt? Een kwaaie toverkakkelak helpt niet. Oh, blijkbaar dus wel.